Oh my god. Ik voel me net Kylie Jenner. Echt een beetje zo'n rockster. Oh mijn god. Ik was zo blij dat ik hem meteen heb opgehouden. Iedereen vond het geweldig en iedereen dacht dat het een slaap had. Ik moest alleen maar op de foto met toeristen. Wij gaan naar Las Vegas. Getting married. Maar jullie waren wel zenuwachtig. Of wij zijn zenuwachtig. Sir, you may seal this ceremony with a big kiss. Oh yeah. Husband and wife. Money heeft mij super erg gemist. Welkom bij een nieuwe Reinersvlog. We gaan deze week weer heel veel leuke dingen doen. Onder andere naar Wheelhair Online voor onze pruik op te halen. Hier geven we jullie een kleine sneak peek van. Ik ga naar LA met mijn vriend Mike. En we gaan iets heel leuks doen. En Jules mist mij heel erg. Mot. Jawel, ik heb je heel erg gemist. Dus ben jij er benieuwd? Blijf kijken, blijf subscriben. Want we hebben bijna de 40.000 abonnees behaald. Dus heel veel love aan jullie. En we hopen dat jullie deze vlog weer heel erg leuk vinden. Love Reiners. Oké, het is vandaag. Oh, goed te plassen. Dat is fijn. Een beetje hectisch, Sjoe. Wat is er met jouw camera? Ja, nee, dat is. Ik heb wel het beeld normaal. Oh, Sjoe, het wel op dit ding zet. Het is hele tijd al. Oh, het is vandaag vrijdag. En wij gaan naar Real Hair Online. Want onze pruiken zijn klaar voor Ibiza. Nou, niet klaar. Wel al geverfd. We gaan nu voor de lengte. Ik weet nog niet waar we een shoot gaan doen hoor. Nee, dat hou ik ook nog geheim. Nee, je zei het al. Nee. Jawel. Nee. Wel. Ik zei, ze heeft ons pruiken geregeld. Voor Ibiza, zei je. Nee, voor Real Hair Online. Ik kijk zo terug. Marie, ik hoorde het zeggen. Oh, maar niet uit. We gaan er ook heen. Nou, wij gaan naar Real Hair Online voor onze pruikjes. We hebben hele gave pruiken. Wat gebeurt er nou? Ah, ja, afweer. Afweer. Ja, sorry. In de tussentijd is het een beetje rommelig. Want ik heb Cherie, Chirp Stinky en mama heeft Frankie. Dat was dus in dit hele verhaal zo rot. Dus wij nemen jullie mee naar de winkel. Sjoeltje! Sjoeltje heeft een jas aan van mami. Die mama heeft gemaakt speciaal voor Sjoeltje, omdat ze van goud houdt. Goud met cognac. Met je schoenen en de Reiners hoodie en de gouden bril. Nou, en mijn tas. En jouw tas. Niet verkeerd. Perfect match. Hey Cherie, Frankie! Hi! Ik vind het niet normaal. Zo leuk. Ik vind de lengte ook heel mooi. Nou, nu kunnen ze waarschijnlijk al de collectie terug van de zomer. Ik mag niet de hoe gaaf is deze pruik? To Die For heeft een hele mooie overloop. Van roze naar oranje naar lichtroze. To Die For. Frankie, wat ben jij aan het doen? Jules is intussen aan de pruik aan het padden. En ik zit met de hondjes. Ben je braaf? En Funda is met Jules bezig. Oh, daar aan elkaar. Dan is mijn haar helemaal uit elkaar. Ja. Kun je de achterkant hiervan houden? Maar ik vind dit haar al beter. Veel rechter. Het materiaal en de kleur, maar het is... Het model. Ja, ik vind deze veel beter. Maar misschien ook omdat het recht is. Dus dat weet ik niet. Maar het had ook nog wel leuk geweest als het een beetje nog... Ik heb nu een neon groene pruik op. Maar als ik nu op de zijkant zie, hoe dat valt, vind ik al leuker. Zo zoet, de hondjes liggen allebei bij elkaar te slapen. En Cherie op mijn ieder schootje. Pruiken. Tonje, ik word heel snel gedaan. Ik heb wel in een beetje. Mama, kijk naar hem. Hij doet niet in de week. Zoals jullie misschien zien, zitten wij niet in Nederland. Hier is het prachtig weer. Ja, wij zitten momenteel in Ibiza om onze nieuwe zomer 2020 collectie te shooten. En dit hadden wij al verklapt in deze vlog. We werken nu met Real Hair Online samen. Wat doet zij precies? Nou, ze zit in Amsterdam. Ze heeft onder andere heel veel extensions. En wij zijn volgens mij de eerste opdracht echt met helemaal uitdagende kleurpruiken. Ja. De meeste mensen die natuurlijk pruiken uitzoeken is of van volume in het haar of gewoon... Of naar een ziekte helaas. Of naar een ziekte helaas, wat zij heel veel doet. Dus wij willen ook een nieuwe inbreng met haar brengen. En dat zijn de mooie colorful pruikjes. Dus ben je er benieuwd of heb je kunsthaar nodig of advies over je haar, ga naar haar toe, want ze heeft ook onze haarkleur. Ja, we krijgen heel vaak de vraag of wij ons haar verven en wat voor haarkleur we hebben, maar zij heeft precies daar al die plukjes liggen. Zij heeft denk ik wel echt het mooiste haar van Nederland, dus dat is heel erg leuk om deze samenwerking aan te gaan. Ja, het is allemaal naar Real Hair Online. Ja, want waarom wij eigenlijk voor pruik kiezen, dat we onze eigen haar niet hoeven te verven, hoeven we het niet te photoshoppen. En het is gewoon een super leuk extra lookje dat je kan creëren, omdat je een hele andere kleur en stijl kan aanhouden. Ja. En ja, die houden we eigenlijk van, dus we gaan je het allemaal laten zien. We hebben wel onze eerste foto al gepost met de pruik, dus hebben jullie hem niet gezien, moet je even onze Instagram checken. Welcome to Lab. Wij zijn salon. En wij zijn in hallo. Ik ben mijn make-up was vergeten, ik heb alles opnieuw gekocht. Ik ben aan het wachten op de taxi. Oké, we slapen dus in Waldorf. Geen bescheiden stulpje, als echt knel. Kijk even hoe mooi. En er staat meteen een panter bij de ingang. Meant to be of meant to be? Heerlijke lady. En daar staat mijn liefde. Oké, we zijn nu in onze kamer. In it's insane. Oh, dit is onze lounge area. Dan gaan we door. Nou, misschien is het leuk om via het balkon te laten zien. Hebben wij een balkon.
wat rondom loopt. Heel LA om je heen hebt. En dan loop je terug via het balkon. Dit is ons bed. We hebben dus gewoon een soort van loop-in kast. Walk-in closet. Hoe leuk is dat ertussen? En als je dus in bad zit. Heel uitzicht op heel LA. De douche. Wc. En waar we onze tandjes gaan poetsen. Jongens, een Velvet Bentley. Hij is wel baasachtig hoor. En? Wij gaan dus turen door LA heen. We gaan met Mike zijn vriend en met Mike samen cabrio rijden door LA. We gaan even naar Malibu. We gaan naar elke hotspotje, Spanish Beach, doorrijden met de auto. Dan gaan we lekker ergens in de avond lekker uit eten. Op het strand lekker chillen, aangezien we best wel jetlagged zijn. En dan morgen worden we gewoon wakker in LA. Besef eventjes, ik heb nog niet zelf niet door dat ik ineens in LA zit. Maar super lekker weer. Ik ben tot nu toe helemaal happy en ik heb nog niet echt last van mijn jetlag. En ik dacht mijn gouden bril natuurlijk. Tijdens het toeren. En more on Amazon Prime Video today. En is now. Zo mooi. Ik kan niet elke keer ons, weet je het, vlucht van mijn vlogcamera. Cheers. Good morning from LA. My god. Wat een luxe, ik wil dat ook in mijn huis. Good morning from LA. Ik lig heerlijk in het Waldorf. Wakker te worden met view over heel LA. We are going with the hotel car. Wij worden door de hotelauto weggebracht. To Rodeo Drive. Good afternoon. Good afternoon. We're going to Rodeo Drive? Yes sir, please. Al die palmbomen. Rodeo Drive. En ik ben mijn man ook weer kwijt, want hij wil naar Louvre. Hoe mooi is deze winkel? It's ridiculous. We gaan eindelijk naar de, nou, ik vergeet steeds hoe het zit. Niet expeditie, maar exhibition van Louis Vuitton. Zo leuk. Zijn lekker het eten. Mike heeft een kaas met pasta. Ik heb een pasta kaas en ik heb een Caesar salad met truffelfrietjes. Nog meer kaas. There we go. Wait, you guys got enough Caesar? I think so. Ja, ik ga plotseling naar LA voor mijn vriend zijn werk. Ja. Het was super leuk. We zijn een weekje gegaan en we zijn naar Rodeo Drive geweest. Dat is het hoogste segment straat wat in LA is. Oh, echt zo? Ja, met Louis Vuitton, Gucci, noem maar op. Zijn we naar Louis Vuitton expositie of expeditie met expeditie Robinson. Expositie geweest. Dus het was heel erg leuk, aangezien mijn vriend heel erg van Louis Vuitton houdt en ik nu ook steeds meer en meer, maar ik wist er niet heel veel over. Nu weet ik er veel meer over. Wij zijn at the Broad, want wij gaan straks de Galaxy ruimte in met allemaal lichtjes. En we zijn nu even aan het cultuurhoppen. Het zijn tulpen denk ik, hè lief? Ja. Tulpen. Ja. Volgens mij kost dit 40 minuten, deze tulpjes. Ik ben alles nog een beetje aan het leren. Mieuw. Heb je gevonden? Dat ding vind ik wel heel leuk. We are in the Lightroom. We zijn onze auto kwijt. Derby last the car. We zijn nu al 4 etages geweest. Op naar level 3. We're going down. Down, right? Ah, yeah, I think so. Thank you. Nou, ik hoop dat we het vinden. We're finding it right now. Yes, we're gonna find it. Keep motivated. Let's search again. Okay, you go right. And we go left. BMW, where are you? Het wordt ook steeds minder auto's hoe laat het wordt. Ik heb wel heel leuk door Secret gekocht. En heel leuk jasje, dat scheelt. Ik ben veel te warm gekleed voor LA al. Ik heb bloedje. Mike, zie je hem al? Ja. We find him!
fuck? That was a good exercise. Leuk je nieuwe bril, mopske. Oké, wij hebben vandaag gewinkeld bij The Real Real. Dat is dus een vintage site. Of vintage site ook, maar ook een winkel. Ik heb dit beeldige Burberry sweatertje gekocht. Mike heeft schoenen gekocht van, wat was het ook alweer? Nike. Nike, maar X wat? Tom Sex? Oh, Tom Sex. En pasjes, hè? Ja. Dat was dus de vraag. Je mocht dus niet passen voordat je ze kocht. Pasjes, hè? Wat een mazzel. Voor de rest hebben we nog een shirt gekocht die aan heeft. Een hele mooie Louis Vuitton sweater. Van Badstof. Hoe beeldig is die? En dan heb ik nog, ik zal het zo wel eventjes aanpassen. Dat is misschien wat leuker. Blind for Love. Jasje gekocht van Gucci. Balenciaga blouse en nog een Yeezy shirtje. En nog een Gucci look. Ik ga het even aanpassen. Oké. Outfit nummer 1, wat ik heb aangeschaft, is een Yeezy shirtje. Op de achterkant, I feel like Pablo, maar ik heb hem nog geknoopt, zie je niet. En dan mijn nieuwe trekkingbroekje van Gucci. Heel leuk, metallic, zoals je kan zien. Dus dit is outfit nummer 1. En zoals je ziet, zijn mijn kikpies hetzelfde. Onwijs slordig. Oké, ik ga de blouse en het jasje en de trui nog aanpassen. Outfit nummer 2, of eigenlijk het item. Mooie Gucci jas. Allemaal verschillende kleuren franjes in rainbow. Aan de achterkant Blind for Love. En aan de binnenkant is hij gevoerd met schaap. Onwijs lekkere interjas. Mijn Balenciaga blouse. Heerlijk oversized fitje zoals je kan zien. En dan heeft hij aan de achterkant een soort van leather pack van leer. Waardoor het op een motorjack lijkt. Ik heb het tegen de camera. Oh. Maar normaal doe ik er natuurlijk wel een shortje of iets onder. Nee joh. En nog een heerlijk Burberry sweatertje voor de winter. Natuurlijk niet met een kort shortje, maar met een leerleggingje of zo. Of met een Rijms Vincent. Oh, je bent net te klein. Zijn Mike's kleding. Maar dat ga ik ook dragen, is de Yeezy broek. En dan met een Kim Kardashian op de back. Eigenlijk we hadden het net over dat ik alles van hem leen, maar hij niks van mij. Vandaar dat hij die blouse aan had. En eigenlijk heb ik ook een mannenbroek gekocht, maar ik vond mezelf gewoon enig. Er zijn zulke Anita's en Shoney's hier in de Waldorf. Wij gaan met ons nieuwe aankopen. We hebben eigenlijk even geen zin om ons helemaal netjes omkleden, want dan zag ik alweer netjes gaan omkleden. Even Shoney en Anita naar het Waldorf rooftop om even wat te drinken. Waar is mijn wederhelft nou? Daar. Allebei flip-flop. Hoe mooi is de lucht? Oh my god. We zitten heerlijk op het rooftop van Waldorf. Een cocktail te drinken en mij dan zijn whisky. Dat is wel mooi lucht. Wat zeg je? Ik ben niet meer aan het filmen, hoor. Jawel. Hey. We gaan heel fancy uit eten. We gaan met de rolls. Op het plafond zien. Sky. Full stars. Hope you had a good day today. Yes, sir. Yeah, it was alright. Good. Yours? Really good. Thank you. We zijn heerlijk uit eten. En je mag hier dus geen foto's of filmpjes maken. Of ik graag bij zou willen zijn, ja, maar zeker dan nog een ander keertje naar LA, want er zijn zoveel leuke verhalen en ook echt een real wheel en die fietswinkels is echt niet normaal. Ja, we hebben normaal. Veel gewinkeld. Veel gewinkeld ook, dus we gaan zeker nog een keertje terug. Misschien met mama en papa 25 jaar huwelijk of iets leuks vieren. Of 25 jaar in Vegas vieren. Ja, ik dus was echt in. Fan van Vegas. En ja. LA ook trouwens, geweldig. Goedemorgen allemaal, het is vandaag woensdag. Jules is nog steeds in LA, die komt vrijdag terug. En ik ga vandaag naar Real Hair Online, want onze pruiken zijn klaar voor de shoot van Ibiza. Ik heb echt zoveel zin in en ik ben zo benieuwd hoe het staat. We hadden vorige vlog een klein sneak peekje gegeven, maar we hebben echt nog 3 andere pruiken. Dus het wordt echt heel gaaf. Ik draag vandaag het jasje met de bijbehorende broek. De broek hadden we nog niet gepost op Instagram, aangezien Tishina heel erg warm was. Dus we krijgen dit pak begin november online. En ik draag nu in het goud met kopjes. En ik ga de hondje even afzetten bij mijn schoonmams. Die wil graag oppassen, dan kan ik even rustig de afspraak doen en nog eventjes naar de buik of misschien even leuke cadeautjes kopen. En de sieraden zijn ook weer binnen. Dus ik hoop dat vandaag een leuk fotootje kan maken. Dus ook weer helemaal buiten adem en zo verkouden. Ik heb alles gepakt. Frankie gaat gelukkig goed. Je bent al wat groot geworden, hè, Frank? Je bent al wat groter geworden. Ja. Ben je hem alles, hè? Ja, hè? Dus Frankie gaat ook alles goed. Sjerietje, waar ben jij? Hé, hey, mijn meisje. Sjerietje vindt het soms nog een beetje moeilijk, hè? Al die drukte van Frank. Ja, je bent altijd wel alles hier nog. Oh ja, jaloers kring. We zijn er! Right. Ik heb mama opgehaald. Bedje. Je was gisteren jarig, Ben! Hooray, hooray! En we gaan nu naar de pruiken kijken. Ik dacht dat ik 24 zou worden, maar ik ben... Ja, dat zei ik dus ook, maar je bent 23. Hè? Je bent nog een jonkie. Ik dacht dat ik 2 keer nadenken. We gaan nu naar Frida. Ik heb gewoon een jaar bij de pruiken passen. Ja, oh my god, hoe leuk is mijn outfit. Misschien dat ik 23 ben, omdat ik een beetje... Netjes. This is insane. Oh, ik ga echt passen. Ik ben zo enthousiast.
Oh my god. Ik voel me net Kylie Jenner met al die pruikjes. Deze beelden. Mooi hè ook. Ik vind die korte het leukste allemaal. Echt? Oh, dat geel is ook echt goed. Dit is amazeballs. Kan ik je achterkant filmen? Ja, ja, dit is zo geweldig jongens. Ah. Ja, daar zag Cecile ik nog niet over uit, maar ik vind het wel... Ik jou allebei niet uit, misschien bij Jules wel. Het is zo mooi, Marie. Mooie bed. Reis om. Oh, het is zo sexy. Wat een heerlijke kleur groen. Echt super satisfying. Ja, ik vind het roze ook. Dit is stoerder. Ik vind dat roze leuker. Ja, dat is echt goed. De put hier ook is mooi. Ja. Zo leuk. Ik ben opeens heel erg stoer. Je bent echt een beetje zo'n rockster. Heel mooi. Het is allemaal leuk. Oh. En meestal, jongens. Dit is toch echt niet normaal. Mm-hmm. Zo gezien in de shoot. Oh my god. Draai eens om. Ik filmde net niet. Filmde net niet? Nee. Hoe mooi is dit, jongens? Dit is insane. Kijk dan. Overloop van groen naar geel. Mijn eigen haar zit er nog onder. Maar dit is te leuk. De long version. Ja, rustig. Ja. Hallo. Mijn normal hair, nou. Is ook beeldig hoor, Marie. Mooi, hè? Maar je eigen haar is ook gewoon heel mooi. Maar dit is... Oh ja, nu is het echt roze op de camera. Ja? Ja. Dit is mijn lievelings. Deze wordt voor Marie. Sorry, Chill. Oh mijn god, ik was zo blij dat ik hem meteen heb opgehouden. Ik heb alleen natuurlijk niet echt een netje. Dus ik heb even mijn haarwand eronder gedaan. Maar niemand die dat ziet. Och, ik ben helemaal in love. Ik ga ook een zwarte bij Foo bestellen. Gewoon voor dagelijks. En deze doe ik ook gewoon dagelijks op. Oh, als ik nog op school zou zitten, had ik het zo gerokt. Met mijn roze outfit. En ik heb een leuke foto gemaakt. Nou, Liz heeft voor mij een leuke foto gemaakt. En als jullie dit jasje willen, dat kan niet. Dat is een sample. Nee, kan niet. Alleen goud of zilver. Spinnenkaas. Helaas spinnenkaas. Heerlijk zo'n dagje vrij. Oh, ik wil naar Dunkin' Donuts. We gaan nu weer even naar Lippens. Daar heb ik vorige keer mijn ring gekocht. En misschien hebben ze wel iets voor mijn pink. Ik wil geen hand erbij kopen. Ja, echt hè. Als ik laatst wat meer vingers kon hebben voor mijn ringen. Heel fijn. Ja, ik laatst wat gezien. En moet ik overgaan naar mijn tenen. Een ring over je pink heen. Dus je pink is dan goud. Oh, ja. Hoe leuk is mijn pakje? Wil je heel even mijn pakje filmen? Filmt het nog? Oh. Ja. Tada! Echt zo mooi. Ook in het zilver, hè? Ja. En een flairtje. Deze zwarte gaat niet door. Nee. Ja, wij zijn in Amsterdam geweest met Liz en mama. En toen heb ik de pruik al opgezet. En de reacties op straat waren al mega enthousiast. Iedereen vond het geweldig en iedereen dacht dat het een salaat had. Ik moest alleen maar op de foto met toeristen. Dus de reacties waren super leuk en lovend. En we weten zeker dat de collectie heel erg goed past bij de pruik straks. Oké, dag wel door ons huis. Wij gaan naar Las Vegas. Plotseling geboekt, want wij gaan daar trouwen. En voor de grap, dus don't be shocked. Maar we vonden het gewoon leuk om te doen en om mee te maken. Dus we gaan naar een Elvis Presley chapel en we gaan trouwen. In de airport. Wij gaan naar Las Vegas. Wij hebben net deze pakjes gekocht op de airport. Zet hem eens op. Very nice. Wij hebben tuna. Tuna melt. Fruit. En Mike die heeft... Wat heb jij ook weer besteld? Oh ja, chicken. Grilled chicken. Oh ja. Oké, wij hebben een uur vertraging gehad. We gaan nu als de sodemieter naar het hotel. En we hebben maar tot 's nachts hier in Las Vegas. We dachten, we gaan snel één dag heen en weer. Dus fucking kut. Maar goed, we gaan ons klaarmaken voor onze wedding night. In de camp. Het is hier bloedheet, hè? Dit voelt echt als Hongkong. Qua hitte. Ons hotel. We are here. Onze suite is insane. Kijk hoe bizar groot het is. En we hebben gewoon uitzicht over de strip en over de fontein. My god. Vanuit onze living area gaan wij naar de slaapkamer. Keuze uit twee badkamers. Deze met de douche. Of die met een bad. Insane groot. Wat? Fuck. Zo gaan de meiden gewoon over straat. Helemaal over de tap. Wij zijn trouwringen aan het uitzoeken bij Versace. Hier heb ik dus net mijn wedding dress gekocht. Bye bye. Bye bye. En ik ga hem zo voor jullie aanpassen. Oké. Ik heb dus vandaag deze jurk gekocht. En ik dacht gewoon mijn gimpjes eronder. En we gaan trouwen voor de grap. Ons uitzicht vanuit de suite. Wij zijn onderweg naar de chapel. Ja. Get in married. Oh. Op de echte dag zal het veel erger zijn. Hier valt nog wel mee. Het is toch erg? Ja. Wedding chapel is. Oh. Wat hebben wij onszelf nou weer aangedaan? Geen idee. Love me tender. Love me sweet. Good evening,
welcome to fabulous Las Vegas and the beautiful Grace Lane Wedding Chapel. What an honor that you have us here to be part of your beautiful ceremony, honoring the desires of a commitment of love between this beautiful couple. Say, I promise to love you tenderly. Although you didn't, I promise to love you tenderly. Promise to love you tenderly. To never have a suspicious mind. To never have a suspicious mind. I'll never leave you in a heartbreak hotel. I will never leave you in a heartbreak hotel. But I'll always be your hunka hunka, burning love. I was always be your hunka hunka, burning love. You got it. And now it's your turn. I promise to love you tender. I promise to love you tender. To never return you to sender. To never return to sender. And not to leave you lonesome tonight. And not to leave you lonesome tonight. Ooh, you like that one. I'll never step on your blue suede shoes. I never step on your blue white shoes. But I'll always be your loving teddy bear. But I'll always be your loving teddy bear. Baby. All right, nice job. Sir, you may seal this ceremony with a big kiss. Oh, yeah. Here we go. Hier zijn wij dus getrouwd, hè, schat? Mm-hmm. En dat was de chapel. Rozen komen daar vandaan. Lovely roses. We hebben de Graceland Wedding Chapel. Bloemen. En our wedding rings. De Versace one. Husband and wife. Werden we wakker en toen zeiden we tegen elkaar: Let's get married! Dus dat was in dus Vegas. Wat was het hoogtepunt van Las Vegas trip? Nou, denk het ik trouwen. Wel dat, hè? Ja. Ja. En er is heel veel commotie over geweest. Onwijs, maar wij, even to be clear, wij zijn voor de van nep echt getrouwd. Jullie zijn wel verliefd op elkaar, maar het was wel verliefd nep elkaar. Echt, we hebben de hele ceremonie gedaan, vows naar elkaar toe en noem maar op. Het betekende ook zeker wat voor ons, maar het is niet legaal. Dus voor het neppen echt niet. Maar we mochten eigenlijk niet filmen, ook geen foto's maken. Dus een fotograaf heeft allemaal foto's van ons gemaakt die enig zijn geworden. Gelukkig. Ja, lekker wel rockstar. Echt een superleuke foto. En we zijn gaan trouwen bij de Graceland Chapel in Las Vegas. Want daar is Elvis Presley ook echt zelf getrouwd. Bon Jovi is echt zelf getrouwd. Oh, ja. Dat wist ik helemaal niet. En mijn vriend, zijn stiefvader, is ook helemaal fan van Elvis. Dus dacht, nou, laten we gewoon een Elvis thema doen. En dat hebben we gedaan. Ja. Dus dat is echt superleuk. Maar jullie waren wel zenuwachtig, toch? Onwijs zenuwachtig. Ja. Onwijs zenuwachtig. En dat is toch wel gek. Het blijft toch wel heel spannend. Het ging heen als een grapje. Alleen, ja, er zijn natuurlijk wel heel veel mensen die er wel echt serieus gaan trouwen. Je hebt een ring gekocht. We hebben een ring gekocht. Een hartsring van Versace. We zijn beide Versace fans. Dus ik heb mijn jurk daar gekocht. Hij had al een pak mee. Ja. Dus hij had dat voorbedacht. Het was wel echt als een soort van mini wedding dagje of zo. Dat is wel heel erg leuk. Dus dat was zeker ons hoogtepunt van ons beiden, denk ik. En natuurlijk zou ik niet echt trouwens zonder mijn familie erbij. Of een mega grote jurk of een Harley als make-up artiest. Dus nee. Jongens, ik zou nooit zonder familie trouwen. Nee. En hebben wij heel veel leuke reacties gekregen op trouwen. Nou, als eerst gezegd hadden we gezegd dat het echt was. Als grapje. Ja. Maar gewoon eigenlijk lekker heel promotie veel... gemaakt. Ja. We dachten, we hebben ook niet iedereen uitleg geschuld. We dachten, we gaan gewoon net doen of we net zijn getrouwd. Er waren wel heel veel mensen die het heel gek vonden. Maar goed. Het is dus niet waar. Maar ook al was het wel waar, dan hadden we het ook lekker zelf moeten weten. Ja. We houden wel heel veel van elkaar. Hey Sting! Hi mom! Hi. We zijn wachten op Sjoeltje en Mike. Hey vriendje Sjoelie! Op het bruidspaar. Op het bruidspaar. Oh, ik heb het kapot. Ik moet me nu met één hand vasthouden. Alle hondjes zijn mee natuurlijk. En wij gaan vandaag alweer naar Appelke en Eddie's voor Meet & Greet. En wij wachten. Zo benieuwd die vriend! Is mama weer thuis straks? Ja, stinker. We zijn heel braaf gelukkig. Ja! Hallo Stink! Ik zeg iedere keer Frank en Stink. Frank en Stink. Frank en Stink. We zitten lekker aan een gembertheetje te wachten. Frank stinkt. Hallo Sissy. Ik kan niet opstaan, want ik heb drie honden. Hallo. Hasje. Oké, mijn ophaalfilmpje is een beetje abrupt geëindigd. Omdat onze camera, we hebben gewoon onze camera is gewoon helemaal uit elkaar. Dus ik heb hem nu gefixt met een elastiekje om mijn camera heen. Ik hou het nu even vast met mijn vinger. Ik ben geland. Ik heb mega last van een jetlag. Maar ik heb mijn jurk gemake-upt. Dus het lijkt net of ik niet moe ben. En wij zijn nu onderweg naar het Appelke voor een meet and greet van half drie tot vier uur. Daarna gaan we door naar Eddie's. Gaan we eventjes eten met Bert. En dan hebben we daarna de meet and greet bij Eddie's van 7 tot 9. Dus dit is voor mij een druk bewogen dagje net geland. En het weekend hebben we ook alleen maar meet and greets. Dus erbij komen van een jetlag zit er voor mij denk ik niet in. Maar goed, hè. Ik heb wel snel overheen. Ik heb een heerlijke vakantie gehad, dus ik mag helemaal niet klagen. Ik heb het super leuk gehad, maar die heeft mij super erg gemist. Nou, jij doet net of... Ja, ik heb jou wel gemist. Ik heb jou ook gemist.
Alleen ik was gewoon heel druk bezig. Ja, ik alleen maar met studie. Jij was alleen maar op werk bezig en druk met alles. En ik was natuurlijk heerlijk aan het flaneren. Ik was heerlijk aan het flaneren in LA. Dus we zijn nu onderweg, ik heb een broodje gehaald. We zijn nog op schema, we zijn nu nog een kwartier te vroeg. We zijn op schema. Nou, ik ben er nooit meer weg geweest. Nee. Maar ik ben al weg geweest, jezus. Is het overgedaan? Ik heb het ook allemaal gefilmd. Nou, mijn camera is dus leeg gegaan, dus ik weet dus niet meer. Volgens mij heb ik tot na mijn trouw gefilmd. Oh, dat is wel leuk. Dat is wel leuk. Ik kon niet in mijn trouwlocatie filmen, maar wel daarna. Wat ga je zien in de volgende weekvlog? We hebben opnieuw weer onze meet and greet tour waar we jullie meenemen. Ja, onder andere Eddie's. Het was weer een groot succes. Dwangrekken, alles via de achterentree ingekomen. Dus ben jij heel benieuwd naar de drukte en of je er zelf op staat? Blijf dan voor volgende week kijken. En wij zitten dan momenteel in Ibiza. Voor de sneak peek reviews van de fotoshoot moet je ook voor de volgende week de vlog kijken. En we gaan naar de geweldige zusjes Ozien. Naar een concert met Loesje en mama en wij twee. Ja, geweldig optreden. Een première. Dus ben jij benieuwd? Blijf kijken en blijf subscribe, abonneren. Love. En dankjewel voor het kijken. Kleiners. Oké, let's do business.